Regel, man, wees rustig. Hey. Hier is die camera, die mensen Ik willen me is zien. stout aan je. Oh, hey. Pak het. Ik Pak het. naar die man op aan je. Pak het. Seel. Die man. Je kakkersoep. Wie Laat zei? de kom. Wie zei? Dat is cool. Wie zei? Rotten. Rotten. Hoe maak je werk? Slaat ik om in zijn muren. Moet niet van mij vertellen, hij mensen. Dat kijk je. Slaat ik om in die muren, man. Dan man. Je de kop kan naar steken komt. Staan met potlood. Also. Wat Ja? is een blanke juffrouw? Hij werkt. Huh? Wat is cool? What? Wat is een blanke juffrouw, mijn bro? Hij lijkt spierwat. Oké. Iemand ken het dan. Nou, wij nou. Ja? Weet je, je is zo geslet. Wat is kerk? Voor die keer. Waar was je gisteren? Van die keer. Vertel die mensen wat er daar voor die keer gebeurt. Die mensen heeft me gekapt in die kerk. Oh, ze heeft ze gekraaid. Verniet. Bij die keer. Ja, voor die kerk. Waar gaan je keer? En de babik. Waar? En de babik. Waar is Wat de die kerk. Waar is de babik? Tozo. Na babik. De babik die piep. Say na babik. Wat is la babik? De babik. Na babik. De babik. Of say die piep. Die piep. Away die piep. Wat alles is aan die piep. Het is gezien wat alles is aan die piep. Als zo wankel. Als die piep mooi. Mm. Lekker no. Hij is lekker goed te zijn. Chops, ze gaan eten waar wat. Ze keken gaan en waar wat. En muffins. Muffins. Wat is muffins? Muffins. Ik heb nog geen muffins gegeten. Wie? Ik. Zo. Wat is muffins? Muffins. Wat moet je eten? Wat je moet eten. Lekker muffins. Zo bruin muffins. Hoe prooi? Butter. Hoe prooi? Zout. Zout muffins. Lekker muffins. Auw, die toon. Moenie. Los. Kijk daar. Hoe leuk is het? Vader is Eet alles gesamen. Wat? Jij toch gezoen nu? Eet die man. Wie? En Jij. de babik gisteren. Jij. En de baby. De zoen je. Ja. En wat? Je ma. Meisje. Een meisje. Hoe is je nou? En ken zijn naam. Zo lieg je me, bro. Hoe kom je lieg je me? Als die man. Aha. Hij heeft zijn naam gegooid. Je hebt er niet zijn naam gegeven. We hebben net iets gekeken. En ik wijs dat ik voor je gebracht. Die van onder. Kom maar kijken. Die dan zijn naam is Annie Palm. Kom kijken. Wacht. Kijk, wat Come on now, dog. Come on, man. is het in? Zie je la? Ik geef hem die ton. Laat zien me, ze kwam van green. Ik heb hem bij green gekoopt. Als die me niet toekomt, zie je hoe lijkt hij dan? Hoe lijkt hij? Oei. Vat hij dan? Zo. Thuis is, je moet die mensen met zee op rooi. Wil je hem nou eten? Kom, ik maak hem op. Waar is die mensen eerst nou? Het lijkt zoals hij is een kullebaan niet binnen. Wait till you see the. No. Die man moet niet zo haastig als voor iets. Die wijs daar. Wijs hem heel. Binnen. Heb je al voor Mr. Bounce gekeken? Zie jij die man? Maar dat mensen laat veranderen. Daar is in je hand. Waar die mensen. Hoe lijkt je dan? Oei. Dus wat? Dus pus. Troll. Diamond.
Diamond. Nou, eet maar. Oprooi. Wat te lekker, man. Oprooi. Sieren. Is het? Kom, ik zie die pakje. Jy het gehoor. Zoals jelly. Jy het gehoor is wat op weet ek wat nie. Maar kyk hoe lyk hy. Kyk hoe lyk hy. Kyk Jo. daar binne. Wat is hy? Jelly? Jelly. Ek sien, is 'n dier hy. Lyk soos 'n kokkerot. Droë kokkerot. Wat te lekker is die men gegeven is zie lekker. Kyk daar, hoe lyk jou bek? Kom maar kijk. Draai so. Hy maak jou bek oranje. Wacht op je van. Jou phone. Ek loop sit hom nou op die charge nou. En moenie hier druk op die phone nie. Kom nou. Praat jy met die mense nou. Kom nou. Ja man. Moenie enige nairik praat. Ja mijn broer man. Ik mag die mensen vrek man. Ik is een hoordenaar. Ik los is dat ik kat. Sam te graaf. Wait a minute. Who are you? Graag gebruik. Nou, dit is het. Sam jou hoorde. Wat? Waar het jy En nog een lekker. Ek weet nie. Kijk dood. Bier is Kyk man, kyk hoe lyk hy lekker. Dit lyk as 'n kokkerot daar binne. Wys hy mense. Bitches nigga fuck me night. Alla stream shit op Spotify. Nice, buy me shit, alla copy.